Vrienden, goedemorgen, goeie vroege zondagochtend. Ik ben onderweg naar de Driver Tour. Ik ga een Driver Tour meerijden voor gewone sportwagens met een EV. Waarom? Omdat ik wel van een uitdaging hou en ook omdat er heel veel horrorverhalen de ronde doen over het onmogelijk zijn om te reizen, lange afstanden te doen met elektrische wagens. En ik ga dat proberen te ondervinden en hopelijk te weerleggen. Ik moet wel toegeven, ik ga dit niet doen met zomaar een EV. Ik doe dit met een echte supercar, 600 pk, 0 naar 100 in 3,3 seconden. De RS e-tron GT. En de RS e-tron GT heeft een range, WLTP, van om en bij de 450 kilometer. Mijn startpositie, Bastogne, is om 240 kilometer van hier. Ik moet dan een tour van om en bij de 240 kilometer rijden, om daarna terug die 210 is het, kilometer terug te rijden naar huis. Ik ben van plan om enkel bij te laden aan fast chargers, want deze wagen die kan tot 270 kilowatt laden. Ik gebruik dat 800 volt systeem dat die deelt met de Porsche Taycan. Om het nog extra interessant te maken heb ik ook enkel de EDI-kaart, dus het EDI-systeem van Volkswagen meegekregen. Ik heb dat badge. Ik heb mij verder ook nog gewapend met enkele apps. Ik neem mee de EDI Charging App, de Charge Map, de ABRP en de My Audi app. Dan natuurlijk dus om een beetje verschillende opties te hebben als het op laadpunten vinden aankomt. Daar ben ik toch vrij paranoia in. Ik heb eerder al regelmatig chargers en fast chargers tegengekomen die uiteindelijk niet werkten toen ik ze echt wel nodig had. Ik ben nu bijna aan ons eerste charging point. Dat is de snellader van Fastnet in Peuty. Guys, zeer belangrijk. Vinden jullie deze video leuk? Like hem dan alsjeblieft. En vergeet je ook zeker niet te abonneren op mijn YouTube kanaal als jullie houden van een gezonde portie automotive avontuur. Peuty! ...103,4 kilowatt laadsnelheid. Ja, die 270 halen we dan toch niet, maar toch over de 100 kilowatt. Ik heb bijna 10 kilowattuur bijgeladen op 6,5 minuut. De batterij zit nu op 76%. Ik ga dat erop wagen. Ik heb gezien dat de volgende fast charger dat Welin is. En in Welin is er een Ionity charger. En als we die kunnen nemen, dan kunnen we eigenlijk vlak voor Bastogne volledig volladen. En dan zouden we, ja toch 90%, 80% op onze bestemming Warm Museum moeten aankomen en zouden we die volledige tour moeten kunnen doen zonder dat we dat aan de slakkengang moeten doen. Heb je bagage bij? Nee, ik heb alleen deze hier. Wat is het hier? Mo, een eigen platform. Alright. Het is 8:54, de briefing is om 9 uur in Bastogne. Wij zijn nu in Welin. Tap to start. Ah, ja. Connect plug to your car. Oké. Communicating with vehicle, right? Authorize payment. Die werkt echt niet, of wat? Dat is hier... Ik heb nog een backup. De Magic e-tron card. Voilà. Wat hebben we vandaag geleerd? De EDI badge werkt hier niet. De e-tron charging service kaart werkt wel. Dank u wel Audi België om die als reserve toch mee te geven. We staan hier ondertussen al 30 minuten te laden, maar we hebben wel al 97% batterij. Ja, er hangt hier vogelkak net op mijn data. 40 kilowattuur, 40,4, 20 kilowatt, maar het in het begin zat het rond de 135 kilowatt. 835 volt, 25 ampère. Daarnet was het 30, maar ik neem aan dat die data aan het veranderen is, omdat we nu bijna volledig volgeladen zijn. Het is ondertussen 9:05. Briefing begon om 9 uur en ze vertrekken om 10 uur. Als we dan gaan kijken naar waar we moeten zijn, Bastogne Warm Museum, dan duurt dat nog, ja, dat is 10:19, dus 10:20.
zullen wij aankomen op onze bestemming en om 10 uur vertrekken de wagens. We hebben ondertussen hier een range bij elkaar gesprokkeld van 356 kilometer. Onze tocht is 70 kilometer plus 240 is 310. Ja, dus ik weet zelfs niet of dat we onze tocht volledig gaan kunnen doen. Status update, we zijn gearriveerd. Het is ondertussen 18 minuten. 18 over 10. Ja, jawel. En we hebben nog net exact 300 kilometer over. Met wat geluk is er nog iemand. En met wat pech hebben wij zelfs geen roadbook. Er doet dus effectief nog een e-tron mee. En die heeft zelfs nog minder range dan wij. Die zit op 276. Wij zitten op 300, maar die heeft wel zijn goal gesteld om maar tot de middag mee te rijden. En dan ergens te laden. Ja, ik had gehoopt om nog een uitgebreide tour te geven en nog wat een fotosessie bij het War Museum te doen met die Tactical Green RS e-tron GT. Maar jammer genoeg, we zijn zodanig laat dat ik hier nog de restanten van het ontbijt ga meepikken en dan gaan wij gewoon direct vertrekken. Ik heb de goodie bag, we hebben de roadbook. Alright. Eigenlijk normaal ook een bik nodig. Ai, ja, dat hebben we in het zakje misschien. Ja, die een bik, die hebben we nodig om de stilo. Pen voor de Nederlandse vrienden, die hebben we nodig om die bolletje pijlroute aan te vinken. En we moeten ook de teller zeker op 0 zetten voordat we vertrekken, omdat die anders heel moeilijk wordt om nog te zien waar we wanneer waar zijn. Range gewijs, we hebben nu trouwens 290 kilometer, toen we daar net aankwamen hadden we er 300. We moeten 140 kilometer rijden op onze eerste lus. We gaan inzetten op all the way te rijden de eerste lus en dan vanaf de middag te zien of dat we die tweede lus nog wel gaan doen of dat we gewoon naar een fast charger gaan krapen. Wow. Ja, dat is prachtig. We hebben net gegeten, onze middagstop gehaald. En nu zitten we op 112 kilometer range en het tweede deel van de tour is nog een 160 kilometer. Dus ja, jammer, maar helaas. Het wil dus zeggen dat wij effectief nu naar een laadpunt moeten en het tweede deel van die tour niet kunnen meedoen. Nu gaan we naar Hesperingen, naar het Porsche centrum, om daar gebruik te maken hopelijk van de full power van de 800 volt systeem. En dan gaan we die in 5 minuten laden, hè, tegen 270. Oh ja, vlot. You have reached your destination. The destination is on the right side of the road. Ah, daar staan Porsches. Ah, voilà. Is dan een Taycan Turbo S Cross Turismo met modderbanden. Dat is de coolste auto ever. We zijn aangekomen in Porsche Center Luxemburg. We hebben een range van 75 kilometer over. Dus hier hebben we die fameuze 800 volt laders. Dat lijkt mij zeer gelijkaardig. Oei, erreur-systeem, dat begint al goed. Station de charge est temporairement hors service. Dat meen je niet. Goed, dan hebben we de tweede laadpaal. Dat is echt waar. Die zijn dus alle twee buiten dienst. Dat is letterlijk wat ik dus bedoel. Als het mis kan gaan, dan gaat het mis. Dit is toch niet normaal dat niet alle twee. We staan hier een paar 100 kilometer van huis. Je wil zo graag dat dat werkt, dat het allemaal goed gaat. En dan, ja, dan is het gedaan, dan is het einde verhaal. Hè. Als de chargeurs niet willen, en hier hebben we nog een AC-lader, maar dat staat dan natuurlijk een Taycan niet te laden. Oh man. Ja. Slecht nieuws. Alle twee de laadpalen zijn temporarily out of service. Dat meen je niet. Ja. Yeah. Ja, dan gaan wij op zoek naar de volgende fast charger in Luxemburg. Jammer, dat is toch wel een domper altijd op de feestvreugde. Maar concreet wil dat zeggen dat we dus nu naar de next best thing moeten. Superchargy, die hebben 3 x 160 kilowatt, 14 kilometer van hier. Dat is Charge Map dat mij dat vertelt. Ik heb dan ook nog de AD Charging, maar die map lijkt me niet zo snel te werken. Ja, en weet je wat extra rottig is? Dat ook gewoon niet wordt aangegeven hè, in die apps. Dat die buiten dienst zijn. Hè. Happy thoughts, happy thoughts. Laten we de camera's zien. Ik heb het voor de veiligheid ook even op efficiency mode gezet en niet langer op dynamic, want nu wordt het toch een beetje spannend. Stel dat die ook niet werkt, dan moeten we echt AC ergens gaan laden en dat gaat gewoon
veel te lang duren. You have reached your destination. The destination is on the right side of the road. Alright. Alright. Ja, dan gaan we hier toch eens even draaien nu, want... The right side. Ja, je hebt geen nummer ingegeven. Daar staat geen nummer bij, dat is het net. Dat is misschien ene in opbouw. Oh my god. Kom aan, we gaan dat vinden, Is er Hier zal misschien wel iets iets zijn. van Universiteit Luxembourg? Daar zijn ze. Oeh, wel eens wat in opbouw. Ik kraak er niet aan. Beetje naar links. Ja. Space. Please release the emergency button. Ah, oké. Please connect your car first, dat hebben we gedaan. Scan. Eddie, come on. Ja, we gaan terug de kaart moeten pakken. Ja, please. Doe niks. Nee, niet. Alright, een tweede charger. Please present your card. Oh, processing. Oh. Yes! We have liftoff! We zijn blij omdat we met een auto kunnen rijden. Dat is nu toch een hernieuwde blijheid dat we niet meer hadden met de tanken. Hè? Dat is Nee. Ah ja, zie je, dat is dat herwaarderen van het mogen rijden met een auto. Dat is echt crazy. Dus we zijn kei blij, we zijn echt gewoon euforisch. Ja, now we're talking. Hè. 40 seconden en al 1,6 kilowattuur geladen, 143 kilowatt. Je hoort hier ook wel echt de power, hè, de machine. En je voelt die fast charging cables die ook echt pulseren. En ik heb net geleerd dat dat blijkbaar komt omdat die kabels watergekoeld zijn. Daar gaat zodanig veel stroom door dat als die niet watergekoeld zouden zijn, dat die gewoon ter plekke zouden smelten. Dat is extreme electrical power. Da. Die machine hier, en het gebrek aan infrastructuur, dus geen toilet, geen restaurant en niks. Wat je wel hebt, zijn sociale contacten. Dus overal waar wij komen, zijn er mensen die tijd hebben, die echt gewoon moeten wachten om te laden. Vooral met Nederlanders. Dat is echt heel goed voor de integratie en voor de Europese eenheid, voor het versterken van die. Zeker nu Max Verstappen terug zo goed bezig is, willen we er wel terug bij hoor. Ik wil er wel terug bij. Voilà, dat is hem uiteindelijk geworden. Hè. 37 minuten. We zitten aan 70 kilowattuur geladen, 94%. Dus let's go. En goed. Goed, en dat laden dat vertaalt zich nu dus naar opnieuw 367 kilometer range. Comfortabel. We zijn nu hier 5:30. We gaan aankomen 19:43. Voilà. 137 kilometer range over. Dat is 8:30. Hoi. Dat is echt kapot. Dus hopelijk werkt deze nog. Dit is dezelfde dan waar we van de morgen hebben geladen. Eddie. 37% batterij. Ah, en hier is trouwens een EQV geland. En dan daar een meneer met een A7 die mij letterlijk vroeg: waarvoor dient dit? Wat is dit? 18 minuten geladen. Het is genoeg geweest. Het is 9 uur van de morgen, om 7 uur toch wel vertrokken. Ik vind het persoonlijk een hele lange dag om dat leuk stuk van 150 kilometer te kunnen rijden. Want je wordt ook meteen afgestraft natuurlijk vanaf dat je op dat gas gaat. Zien jullie mij? Ja, hi. Om een voorbeeld te geven, een segment dat we snel reden, een segment van 2-3 kilometer, dan was er toch 25 kilometer range af. Wat dat wil zeggen dat die totale range, dat zo'n beetje een idee is van wat zou kunnen zijn, maar dat ook heel variabel is. En dat geeft wel stress. Ik weet niet of dat ik het nog eens zou doen met de EV. Ik dacht dat het
dat het simpeler ging zijn en ik was waarschijnlijk gewoon te naïef. Anyway, ik heb het getest. Hopelijk hebben jullie er iets aan gehad. Erg bedankt om te kijken en ik zie jullie erg graag terug op een volgende, ja, auto-review was dit nu niet echt, op een volgende Car Talk. Dus thanks for watching. Bye. Hey vrienden, dramatisch licht. Maar ik wou gewoon nog even de totale laten zien. Hè. 10:04. Ik ben terug thuis, want er was verschrikkelijk veel file. Gemiddelde van 23 kilowattuur per 100 kilometer. Ik heb 11 uur en 17 minuten gereden vandaag. Aan een gemiddelde van 67 km per uur. Merendeels dankzij die files natuurlijk op het einde. We hebben in totaal 756,7 kilometer gereden vandaag.